Toch een beetje spanning, denk ik. We hebben van de week het kledingpakket opgehaald en dan voelt het opeens zo heel tastbaar dat ik denk, oké, we gaan echt, ja. We hebben het hier wel vaker over, wat is de leukste wedstrijd die je ooit gespeeld hebt? En we zitten altijd een beetje tussen de halve finale en de finale in. Ik denk omdat de finale een soort van heel onwerkelijk eindigde, dat het oké, spannend, niet, wat gebeurt er? En ik denk dat we bij de halve finale allemaal juist heel erg bewust erbij waren, omdat het een hele spannende wedstrijd was. En dan komt er zo'n ontlading los. Dus ik denk wel die twee wedstrijden dat me het meest bijstaat, ja. Ja, als je in dat dorp rondloopt, zijn er natuurlijk ook gewoon echt hele bekende sporters. Dat ik ook wel even zoiets heb van, oké, jij slaapt hier ook. Ik denk dat ik, ja, niet misschien het ultieme Olympische moment, maar dat voor mij wel heel erg bij de Olympische Spelen hoort. Nou, het was wel grappig. Ik was met mijn ouders en met mijn zussen in Londen kijken op de Spelen. En toen zijn we naar een handbalwedstrijd geweest en ik weet nog wel dat ik toen dacht, goh, dat wil ik ook. Dus het is wel een beetje onwerkelijk dat ik daar als klein meisje op de tribune zat en nu op het veld ga staan. Tuurlijk wil je een Olympische medaille halen. Het zou raar zijn als je voor minder naar de Spelen gaat. Dus, maar of dat dan ook de verwachtingen zijn, dat gaan we zien hoe we in het toernooi zitten, hoe we spelen. Maar ja, dat is natuurlijk wel waar je daarvoor naartoe gaat. Oeh, na de wedstrijd. Nou, ik moet dus heel eerlijk zeggen dat ik dat niet weet, want ik ben het niet. Dus ik heb eigenlijk geen idee wie er dan nog in de kleedkamer zitten. Ik weet het eigenlijk niet. Oeh, vind ik ook moeilijk. Ik studeer op dit moment sportmarketing en ik vind het heel erg leuk om lekker te kletsen en veel mensen te spreken. Ik ben echt niet gemaakt voor een kantoorbaantje waar ik continu naar mijn beeldscherm zit te kijken. Maar wat ik precies wil doen... Niks. Zonne. Leno, Franse kiepster. Oeh. Ja, dan ga ik toch voor geselecteerd voor het Nederlands team, want ik heb geen droomclub. Dus dat valt dan eigenlijk af. Ja, juichen, gillen, huilen, weet ik veel. Alles. Ik denk dat er komt zoveel emotie, ontlading los. Ja, zoiets denk ik.